steunen wij een aantal projecten door heel Europa heen. En een groot deel van die projecten heeft te maken met Teen Challenge. Ik weet niet of jullie er wel eens van hebben gehoord. Dat is een christelijke verslaafde zorg, zeg maar. Dat is wereldwijd. En in de voormalige Oostbloklanden, Slovenië, Servië, Oekraïne, Kazachstan, Siberië, noem het maar op. Overal zitten die centra voor mannen en voor vrouwen waar ze echt kunnen wonen. Een jaar lang eigenlijk discipelschapstraining krijgen, vrij worden van drugs, alcohol, wat voor verslaving ze ook hebben. Nu is er in de Oekraïne jaarlijks een conferentie waar alle werkers, is de bedoeling dat ze daar naartoe gaan om zeg maar onderwijs te ontvangen, om met elkaar de Heer te prijzen, om gewoon een goede tijd met elkaar te hebben en elkaar ook te bemoedigen. En dat vindt plaats in Kiev. En dat is het paasweekend en Jan en ik gaan daar ook naartoe, vliegen daar naartoe om daarbij te zijn. Die conferentie die kost voor alle deelnemers €35. Ja, dat gaat echt zo. En ze hadden ons gevraagd van Teen Challenge, joh, kunnen jullie niet een paar mensen sponsoren, dat ze daarheen kunnen gaan. Die mensen komen vanuit het hele land. De Oekraïne, vaak hebben ze daar gewoon geen geld voor, of moeten ze dat geld besteden aan een treinkaartje. En wij hadden gezegd, ja, ik denk als we 30 mensen sponsoren, zo praten en willen wij daar dan over, zeg maar €1000. Dan kunnen er 30 mensen naar die conferentie toe. Ze verwachten er ongeveer 100 tot 130 uit het hele land. En toen had Jan gezegd, weet je wat, we maken er een ludieke actie van. Wij hadden een geintje van, is het dan zo serieus? De Oekraïne is serieus, deze winter zeker. Ontzettend veel problemen door de kou, met daklozen, met verslaafden. Echt mensonterende situaties. En er moeten meer nieuwe huizen geopend worden, meer plekken waar die mensen terecht kunnen. En te horen krijgen wat wij hier nog gehoord hebben, dat Jezus onze enige hoop is. En wij hebben gezegd, nou oké, als er €1000 binnenkomt, zei Jan, stoer, dan knip ik mijn staart af, dan knip ik mijn haar af. Dus ik was al blij dat hij dat zei. Elke dag 6 dagen in de week bij Arcoïne. Oh, ja, dat is helemaal leuk. Naar de kerk op. Jezus, ik geloof.